Welkom bij Tiel aan tafel. Vandaag hebben we een leuke uitzending. We hebben twee keer de 10 gasten. En natuurlijk komen mijn kritische vrienden langs. Maar ik ga beginnen met Jan Hobé. En heel veel mensen kennen jou van gezicht. Maar voor degene die jou nog niet kent, wie ben jij? In het kort. Ik ben Jan Hobé. Ik ben echt een oude Tielenaar. Dus in Tiel geboren, in Tiel opgegroeid. Ik ben enthousiast met voetballen betrokken. Aha. Eerst als scheidsrechter. En later bij TEC 2000. TEC 2000, oké, daar gaan we zo op terugkomen. Okay. We gaan beginnen met de vragen. Gewoon korte vraagjes en dan kun je een kort antwoordje op geven. Ja? Rotterdam of Tiel? Tiel. Elvis Presley of Cliff Richards? Elvis Presley. Gitaar of drums? Drums. Hamburger of spare ribs? Spare ribs. Oeh, dat ging enthousiast. Nou, dit wordt een inkoppertje. Tiolo of TEC? Doe maar TEC. Het mooiste plekje van Tiel? Ja, die zijn de diverse. Allermooiste? Thuis, bij Jannie. Ah, oh, dat vind ik lief. Sport of politiek? Sport. Met de fiets of met de auto? Met de auto. Koffie of thee? Koffie. Het fruitcorso van vroeger of het fruitcorso van nu? Fruitcorso van vroeger. Van vroeger, oké. Ga ik toch even terug naar jouw jeugdtijd, de muziek. Elvis Presley of Cliff Richards, zei Elvis Presley, bam. Ja. Wat was dat voor jou? Nou, dat was een, toen die tijd speelde ik zelf in de band. In de, was toen ook een, de Hot Rollers, was toen een rock'n'roll band. En dat was een, denk ik, het 57, even kijken, 58, 59. Oh, dat is lang geleden. Ja, dat is heel lang geleden. En de spullen waren hier in Tiel. Waar? In de Indo's, daar waren ze allemaal Indo's jongens. Ja. En die spullen we hier op de beurs, boven de beurs, bij Bemer. Oh. En we hadden toen nog meer hier. Ja, allemaal van die zaaltjes waar we dus in traden. En het groeide. Dus jullie gingen ook gewoon lekker? Ja, en toen gingen we dus buiten de stad. In de Renen. In de Culemborg. Oké. En toen ging het nog verder naar Tilburg en naar Duitsland. En toen hebben we allemaal heb ik een jaar of 7, 8 in gezeten. En toen ben ik eruit gestapt uit die band. Die band is nog doorgegaan. En toen heb ik gezeten bij het orkest van Berry van Buren. Oh, maar je bent dus echt best wel een muzikant van huis uit. Van huis uit, ja. Ja, en daar speelde je drums? Drums, ja. Rock'n'roll? Rock'n'roll. Ja. En dan later werd het weer de dansmuziek. Toen hebben we Berry van Buren. En zijn vader was toen, leefde toen ook nog. En toen speelden we dus in Toren Ziggelinde. Dat deden wij dus spelen bij de intree. En de eigenaar de consumpties. En dat liep als een trein. Oh, wat leuk. Ja. Mooie herinneringen. Ja, nou, ik heb een herinnering, daar zit ik al 53 jaar aan vast. Vertel. Ik kan me er iets bij voorstellen, maar... Nee, we zitten te spelen op de toneel. En dan liep zo'n blonde vrouw. Ja. En dat leek me wat. Ja, maar ik kon er moeilijk contact mee krijgen. En je moest doordrummen? Ja, en toen een kennis van mij, die zat ook in de zaal. Ik zei, ik moet eens even een visje uitgooien. Nou ja, een visje dat is er nog steeds. Oké, en dat is Jannie. Ja. Ah, wat mooi. Ja, nou ja. Nou, dus ja. Jannie werd ook verliefd op de drummer van de band? Juist. Ja, dat is toch wel prachtig. Tech 2000 hoorde ik net al vallen. Ja. Tech 2000, dat is een groep mensen die dus zorgen dat TEC zo hoog kan voetballen. Die zorgen dat de financiële toestand zich ontwikkelt en de rest eromheen. Ja, en daar ben je ook vanaf moment 1 bij betrokken geweest? Ja. Ja. En jouw tech hart? Ja, ik zit er voor de DNA eigenlijk in. Oh, is dat zo? Je komt er gewoon niet weg? Nee, maar... Er zijn allemaal mensen die zijn wel voor TEC, maar geen TEC had. Dus de vereniging op zich moet dan toch nog een klein beetje DNA hebben.
En dan zit ik ervoor in. Om de boel een beetje in de gaten te houden dat die niet te professioneel is. Dat die al de oude Tielenaren niet weten wat de EC weer is. Ja, ja. Weet je wel, die geest is dat een beetje. Oké. Okay. En dan blijf ik daarbij betrokken, ja. Ja, nou, dat is hartstikke leuk natuurlijk. Ja. En ik hoorde net al dat jij op heel hoog niveau ook scheidsrechter bent geweest. Ja, dat klopt. Ja. Ik ben van 1980 tot 1992 scheidsrechter geweest in het betaalde voetbal. Ja. Dat zou ongetwijfeld heel veel mooie momenten hebben. Ja, die heb ik gehad. Ja? Ja, ik heb er heel veel mooie momenten gehad. Ik zeg het net tegen die andere jongens. Ik ben te trots op. Zelfstandig. Ik dan ben er trots op dat ik zo hoog heb mogen fluiten. Met mijn achtergrond, zou ik maar zeggen. Ik werkte op de Betuwe. En dan ging ik fluiten en het ging steeds beter, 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 beter. Ja, maar goed, je bent wel opgepikt. Dat is wel gezien. En die mensen van de KNVB die vonden mij een goede scheidsrechter. En zo ben ik tussen in de betaalde voetbal ingerold. Ja, dus je hebt tussen topvoetballers, topwedstrijden gewoon geweest. Ja, Ajax, Feyenoord, alles heb ik gedaan. Wauw. Ja. Nederlands team? Nederlands huisstal heb ik gefloten in 88. Net voordat ze dus naar de EK of WK naar Duitsland gingen. Toen kwamen ze terug, hadden ze gewonnen. Hè. Ja. Ja, dat zijn al mooie momenten. En buitenlandse reizen heb ik gehad. Ik heb als afscheidcadeau gekregen van de KNVB 14 dagen Israël. Een toernooi, was een Maccabi speler noemen ze dat. Dat was een soort Olympische Spelen voor Joden. En dat was in Tel Aviv. Nou, daar heb ik daar ook 14 dagen gelopen. Ja, dat is toch heel bijzonder. Ja. Ja. Het zijn mooie momenten, maar het is nog weer lang geleden. Hoor. Daar praat ik wel over 30 jaar terug. Zowat. Ja, maar goed, dat pakken ze je nooit meer af natuurlijk. Hè? Nee, dat is waar. Nee, nee. En bij het fruitcorso vroeger, en nu zei jij fruitcorso vroeger. Waarom? Ja, wij zaten in het parcours. Daar woonde je aan? Ja, ik woonde aan een jonge schutschool aan op de hoek. En dan de zijkant van ons huis was de Tielse weg. En toen moesten mensen nog betalen, toen die tijd. En dan kwamen ze bij ons altijd met de andere kant op. En dan was de hele familie was dan aanwezig. En dan kon ik 's morgens de stoelen buiten zetten. En voor de hele familie? Ja. Ja, dus Jan die liep al vroeg te sjouwen. Ja, maar dat was niet erg, want dat was wel gezellig natuurlijk. Maar dat heb ik dus ongeveer zo'n 30 jaar gedaan, dat vind ik zat. Dus ik vind het helemaal niet erg dat de fruitcorso niet meer bij ons langskomt. Nee, oké. Okay. Maar woon je daar ook nog zelf in de buurt? Ja. Ja, ik woon er nog steeds. Ja. Oké, goed. Nou Jan, ik vond het hartstikke leuk. Mooie verhalen. Volgens mij zouden we nog heel lang door kunnen praten. Ja, we kunnen nog van een paar uurtjes praten. Dat denk ik ook. Hè. Nou, hartstikke leuk dat je dit allemaal hebt willen vertellen. En goed, ik ga jou gewoon weer een keertje zien. Dankjewel. Ja. Oké, graag gedaan. Til aan tafel. En tegenover mij zit Otto van Wijk. Iedereen kent je natuurlijk als wijkagent hier in Tiel. Ik ga jou 10 vragen stellen. Nou, ben benieuwd. En dan gaan we er later even een beetje op door. Dus jij gaat een kort antwoord geven. Ja. Oké. Okay. Tiel Oost of Tiel West? Daar hoef ik niet over na te denken. Tiel Oost. Madness of Bruce Springsteen? Oeh, Madness. Oeh. De Maas of de Waal? De Waal. Ochtend of avondmens? Avondmens. Bank hangen of sporten? Sporten. Theolen of TEC? TEC. Katten of honden? Honden. Praten of vechten? Ik houd wel bij praten. De jeugd van vroeger of de jeugd van nu? Dat is moeilijk, ja. Ik zeg toch de jeugd van vroeger. Wel of geen tattoos? Ja, zo met even. Van mij mogen ze allemaal een tattoo hebben. Ik heb er geen moeite mee. Geen probleem mee? Nee. Nee, oké. Okay. Nou, dat waren de 10. Dan wil ik toch beginnen bij dat Tiel Oost of Tiel West verhaal. Waar komt het antwoord Tiel Oost vandaan? Ja, dat is voor mij heel simpel. Ik ben daar opgegroeid in Tiel Oost. Dus, en mijn ouders wonen nog steeds in Tiel Oost, dus ik kom nog vaak in Tiel Oost. Is er veel veranderd? Ja, mijn beeld geeft wel aan dat het wel behoorlijk veranderd is, ja. En dat was gewoon dezelfde als de vraag van de jeugd van toen en van nu. Ja, kom maar op hetzelfde neer. Wij hadden toen echt een straat waarin je iedereen kende en iedereen op straat was. En alle jongens met elkaar speelden en meiden. En dat is niet meer? Nee, dat zie je nu minder.
Je ouders die wonen daar nog, zie je net? Dus je komt daar regelmatig? Ja. Maar die sfeer van destijds? Nee, ja, er is zoveel veranderd. Ja. En dat is gewoon deze tijd nu, hè. Dus zoals het toen was, dat... Dat vind je niet meer? Nee, dat vind je niet meer in Tiel Oost. Nee. En ook duidelijk madness. Ja, madness, ja. Dat was van de muziek van vroeger. Ze treden nog steeds af en toe op, treedt nog steeds op. Ik ben vorig jaar nog met een vriend zijn we naartoe geweest in Tilburg. Hartstikke leuk om weer te zien. De oude nummers worden nog gedraaid. En toevallig zie je ook weer mensen die er toen ook waren. Die zijn er ook nog altijd. Die zijn er ook nog. Dus ja. En wat was die muziek? Ska? Wat was dat? Ja, wat deed dat? Ja, dat was gewoon feest. Gewoon plezier. En een biertje drinken en lachen met elkaar. En dan werd er gedanst. En dat gaf alleen maar lol. Ja. En als je nu een nummer van Madness hoort? Ja, ik draai het af en toe nog wel. Je hebt natuurlijk nu dat Spotify. Dus alles kun je weer opzoeken en draaien. En ideaal. En dan voel je weer eventjes. Ja, 18. Dat vind je wel leuk. En 18. Maar ja, de muziek van nu vind ik ook leuk hoor. Dus wat dat betreft ben ik wel breed in de muziek, zeg maar. Is allemaal goed. Is allemaal goed. Allemaal goed. Bank hangen of sporten? Toen zei je sporten. Ja, sporten. Ik ben niet zo... Ik hou ook wel van op de bank zitten natuurlijk, maar... ik ben ook wel een beetje, eigenlijk misschien zeggen sommigen het ook, toch wel sportverslaafd. Sportverslaafd? Ja, ik heb het wel nodig, anders voel ik mezelf nog onrustig worden. En op welke manier uitzicht dat? Ja, gewoon onrustig. Ik ga hard lopen. Ja. Van de zomer veel op de wielrenfiets gezeten met mensen hier uit Tiel. Nou, hartstikke leuk. En als ik kan, ga ik ook naar de sportschool nog 1-2 keer per week. Ja, dat vind ik ook leuk om even bij Void binnen te lopen en daar de mensen weer te zien. En nu zijn we weer aan het trainen voor de Zevenheuvelloop. Kijk, en dat betekent hoeveel kilometer? 15 kilometer. 15 kilometer. Ja. En wat is jouw streven? Ja... Ooit hebben we ver onder het uur gelopen, maar dat zit er niet meer in. Als ik nu tussen de 1,5 en 1,10 loop, dan ben ik dik tevreden. En dat doe jij met een vast ploegje? Lopen, dat komt toch wel op jezelf aan. Dus je start wel met een groepje, maar uiteindelijk blijf je alleen over. En je hebt je eigen tempo natuurlijk. Ja, ja. Dus, en dat is altijd leuk. En het was dit jaar is nog een beetje een dilemma, want we hebben die dag ook tag tegen Linde. Dus keus gemaakt en ik ga toch mijn eigen sporten gaat voor. Ja, hey, over Tech tegen Linde gesproken. Tiolen of Tech? Zei jij? Ja, dat zei ik Tech. Ja, ja, ben jij een echte Tech-man? Nou ja, echt. Ik ging er al vaak kijken en een paar jaar terug vroeg Pieter van den Burg toen nog... van joh, zou je kunnen helpen een keer bij deze? Ik zei, over nadenken. Een paar keer gevraagd. Toen heb ik ervoor gekozen om te gaan helpen en ik... Ik sta nu een paar keer in de maand achter de bar in de kantine. Ja. En dat vind ik hartstikke leuk. Nou weet ik van de echte Tielenaren dat het vroeger van oudsher, van de familie uit, al was het of Tiolen of TSC. Ja, dat bij mij in de familie ook. Ja? Ja. Mijn opa zat er altijd op de tribune. En mijn oom zat op de tribune. De Club van 100 had je toen. En de hele familie zat daar eigenlijk. Het zit toch een beetje in bloed dan? Ja, had ik dan de verhalen van mijn moeder nog maar gehoord. Die woonde op de Paarmeijerstraat en die keken uit op het voetbalveld TEC. Ja, dan kan het ook bijna niet. Dus we moesten naar TEC. Ik snap het. Katten of honden? Honden. Ja, honden. Ik heb zelf een hond. En best dat er katten zijn hoor, maar ik ben geen kattenmens. Nee. En nog eentje, dan gaan we het afsluiten. De jeugd van vroeger of de jeugd van nu? Ja, groot verschil vind ik wel. Het is alles gekomen door het digitale allemaal. Hè. Het internet, het contact zoeken met elkaar. Wij moesten afspreken of we gingen naar elkaar toe. En dan was een afspraak is een afspraak. En nu zitten ze op de telefoon en ze weten waar je overal bent. En dat is nu niet meer. Nee, en het is natuurlijk ook inderdaad een appje van elkaar vandaan. Maar ook met afspreken. Ja, en dat zien we hier als politie ook op straat natuurlijk hè, met die telefoons. Ik kan nog wel zeggen, misschien wel leuk om nog, we hadden het er net al in de voorbespreking over de zaak toen met Appelpop, met die telefoons ook. Ja, misschien wel leuk om te vertellen. Ja, dan krijg je een vermissing van een telefoon. En dan met het nieuwe programma van Find My iPhone. Ja, ja ook een mooie digitale. Konden we toch met een hele zoektocht de telefoon weer boven water halen. Ja, dat is toch de kerst op de taart als je die dan weer binnenhaalt. Dat is leuk. Ja. Dat is leuk. En het stukje respect, als je dan over de jeugd van vroeger en de jeugd van nu hebt. Zie jij daar verschillen? Ja, daar is wel verschil in, ja.
Ja, er wordt niet meer zo... er wordt anders gekeken naar de politie. Ze zijn veel mondiger geworden natuurlijk. En daar moet je zelf ook in meegaan natuurlijk. Kijk, en respect kun je niet afdwingen. Dat verdien je natuurlijk door hetgeen wat je doet op straat. En daar probeer ik maar vanuit te gaan. Ik heb er nog geen last van, dus vervelend naar mij toe zijn. Maar het is anders. Het is anders. Ja. Goed. Dankjewel, Otto. Graag gedaan. Hartstikke leuk dat je er was. En ja, ik hoop jou binnenkort weer eens een keertje langs te zien komen. Ja, ik hoop graag een keer weer wat te komen vertellen. Oké, dankjewel. Til aan tafel. Bij mij zijn aangeschoven mijn kritische vrienden Jan Wolberg en Astrid de Groot. Nou, een tijdje geleden heeft prinses Beatrix Zinnen geopend. Nou, hoog bezoek voor Tiel. En het Koningshuis, het hele fenomeen Koningshuis. Louter ceremonieel, functioneel. Wat vind jij daarvan, Astrid? Het is functioneel. Omdat ik vind dat het een goede promotie is. Zeker met Maxima natuurlijk, voor Nederland. Maar louter dat. Louter dat. Nou, louter dat. Kijk, het Koningshuis en koning en koninginnen, die komen voor in sprookjes. En ik geloof in die sprookjes. En het lijkt mij gewoon dat dit is echt voor Nederland, kost dit gewoon bakken vol geld. En totaal overbodig. Kijk, dan kun je zeggen van dat is een hartstikke leuke promotie voor het bedrijfsleven, noem het maar op. Hè. Dus een uithangbord voor, ik kan me alles meer voorstellen, maar voor mij hoeft het niet. Ja, ik denk wel dat het een goede zaak is. Kijk, Nederland staat bekend, hè? De Duitsers zijn jaloers op ons, hè? Op ons koningshuis. Nou, en in het buitenland staan we daar heel goed bekend om, zolang dat het op die manier zo blijft. Er zijn natuurlijk ook mensen binnen het koninklijk huis die zich wagen op het politieke pad en daar ben ik absoluut op tegen. Maar moeten we het koningshuis in stand houden omdat de Duitsers ons zo leuk vinden? Of dat het toevallig prins Bernhard... Een toonaangevende lid van het Koningshuis was. Koningshuis laat ik natuurlijk veel meer, hè? Ja. Ja, zoals wat? Het is veel meer. Het hoort wel bij onze geschiedenis, laten we dat voorop zetten. Vertel, ik ben benieuwd. Ja, wil jij er een republiek van maken dan? Nou, het lijkt mij gewoon beter. Ik denk dat wij gewoon onze regeringsleider zouden moeten kiezen. Kijk, nu staat daar een prins Willem-Alexander. Gekozen minister-president. Kijk, nu staat een prins Willem-Alexander. Staat daar gewoon wat verloren bij als de nieuwe regeringsploeg wordt voorgesteld. Ja. Totaal ceremonieel, ceremonieel. Dat is prima. En ceremonie kost een hoop geld. Ja, maar het is wel fraai. Het hoort bij de geschiedenis van je land. Ja, fraai. Zodra het daarbij is. Maar ja, dan zouden we ook dus onze minister-president en onze burgemeesters rechtstreeks moeten kiezen als je daarvoor bent. Ik ben daar niet tegen. Dus een burgemeester wordt ook aangedragen door de commissaris van de koning. Hè, dus weer die koning. Hm. En de gemeenteraad heeft daar wel een wat invloed in. Maar uiteindelijk denk ik van laat gewoon de kandidaten op de praalwagen gaan staan. En in ieder geval zich profileren gewoon richting burgers en laten mensen dat kiezen. Nou, we hebben het in voorgaande uitzendingen alles wel eens erover gehad. Hè? Dat het vertrouwen in de politiek. En ook daarin zie je dat baantjes elkaar toeschuiven, dat heel veel voorkomt. Op dat gebied vooral. En ik zeg helemaal niet dat ik ontevreden ben over onze burgemeester, bijvoorbeeld in Tiel. Maar het gaat er wel over dat mensen die even in Den Haag zonder werk zitten, die krijgen dan wel weer een burgemeestersbaantje aangeboden. En dat zou niet moeten. Maar het is gewoon... De koning zit nooit zonder werk. Nee, dus dat betekent, dat jij bent gewoon een openbaar lichaam gewoon voor het leven gekozen. Ja. En niemand heeft jou gekozen. Dus Nou, daarom ook ceremonieel natuurlijk. Ja, dat is natuurlijk ceremonieel. Ja. Trek een mooi pak aan en ga je in een gouden koets zitten. Je ziet hier bij Sindor bij de opening dat de mensen, de kinderen, die vinden het wel prachtig dat de koning langs. Maar vinden ze Sinterklaas nee, ook? Maar dan heeft het toch ook wel iets sprookjesachtigs. Dat is toch mooi? Maar als het een sprookje is, noem het dan een sprookje en laat dat betalen door het bedrijfsleven en niet door de burger. Want ik betaal nu voor een sprookje waar ik niet op zit te wachten.
toch? Nou ja, dat weet ik niet. Ik denk dat heel veel mensen er wel op zitten te wachten en dat het bedrijfsleven dit niet hoeft te doen. Laat ze dat dan vooral die sponsoren al heel veel, net als de burgers. Nee, maar op het moment dat ik bedrijfsleven doe, dan ben je in één keer bijna niet meer bij. Dat vind ik jammer. Maar ik denk dat iedereen belastinggeld betaalt in Nederland en dat er een deel, een klein deel van het belastinggeld naar deze functie gaat, deze ceremoniële functie. En ik denk dat dat wel goed is, dat de burgers dat prima vinden. Weggegooid geld, sorry. Dankjewel Jan, dankjewel Astrid. Dit was Tiel aan tafel voor deze week. En graag tot volgende week.